Khan. Alright, shalom, shalom, shalom. First and foremost, before I want to start with this lesson, as always, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abanawa, Allah Hayanawa, Yahweh, Bahasham, Yahweh Shai, Bahasham Rakakwada Shalamat. And I also want to give double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone, GMS that are rolling well. Men that are worthy of their double honors and peace and much salutations unto the hopeful elect Akim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, shalom, shalom. And much love unto you, beloved Akim out there. Shalom. God, I'm the brother Yakal coming back with another lesson through the spirit and power of Yahweh. Bahasham Yahweh Shai, Bahasham Rakakwadash to edify the elect. And in today's lesson, I want to talk about the servants upon horses and the princes walking as servants upon the earth. Alright, which the time is at hand, that the princes will be in their rightful order, will be in their rightful place, and that is, basically talking about the Israelites beginning with the elect. Alright, because the elect, alright, of the nation of Israel are going to be kings and priests upon this earth, princesses, kings and priests, man, princesses, princes, because we are a holy and royal people that the Most High Yahweh Bahasham Yahweh Shai will put on high. Alright, because the scripture also says that the earth was made for our sakes, man. So right now we are in our low state. We are at a low state right now. But the time comes, which is at hand, where Yahweh Bahasham Yahweh Shai will put his people on high, above. So real quick, I want to talk about this. So without any further ado, I'm going to change the language and talk to the people in the Suriname language so that they can understand. And we had a fight can. So shalom, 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 brother nga sa mina brother yakal. Kami kumbaka nga wani nga krafti nga spirit. Famuro hiwa nga so kargado. En trunen na Yahweh. In het Hebreeuws zien de ESAU na so Jezus Christus aanweten. En trunen na Yahweh Shai in het Hebreeuws. Kami kumbaka afkadoe de flying lesson. Sabi to. Voetbal geloof op voor de wansa ibribi. Want we doen de lessen zo de wansa ibribi. True na in Yahweh. Bahasham Yahweh Shai, Bahasham Rakakwadash, kumbaka afkadoe de flying lesson. Alright. En in een lesson voor die wat ik heb van tak ayure Europe de Israëlieten of de Israëlieten of de in the rightful place. Je sabe to, do de in the rightful order. Je sabe, atenge do Europe de Israëlieten of de pero de in de do de in de positie pe de behoren. Alright. Want in bereken een volk voor Israël, nou een heilig volk, nou een royal people, in een ei voor Yahweh Bahasham Yahweh Shai. En nu die dit op een low level, vanwege ongehoorzaamheid, dan worden we een punish ding, of punish uno, zo weet je. Put het op een low level. Maar we horen feitelijk niet daar thuis. Zo weet je. Is een punishment voor uno met die naar die ude ja. En ude zo, like wat volk, sanne go boom, die dat is zo, sanne mi toe, zo weet je. Omdat dan horen we ook toe Yahweh, Bahasham Yahweh Shai, pot kuno of vloeken na utapo. Sabi, en de vloeken is zo duidelijk, sabi op sana nga uno lek Israëlieten, lek wan volk takubogo in slaver, nee, uno bo prosper in noti, wie soort bedrijf hoe bedenk if oppo ano leuk, ano go boom, sabi to au, ano dry boom, Dus wie spode, hoe bode vervloekt, maar ating het doro, en ating het na cross biade, nader, pe Yahweh, Bahasham Yahweh Shai, op puur alle de vloek of uno, en o reis uno op. Dus de Israëlieten beginnen aan de uitverkoren. Dus dat ding door pe Yahweh Bahasham Yahweh Shai, op de Israëlieten in een rightful order ding, in een rightful place, pe de horen toe, of pe de horen thuis. So this is Ecclesiastes chapter 10, I'm going to start at verse 6, Prediker, a book of Prediker, hoofdstuk 10, maar begin aan verse 6, it says, Folly is set in great dignity, and the rich sit in low place. Folly is set in great dignity. Daarom ik lukken nu de tiden na die afas fagolon tapu edraita. Na de moro folly things, na de moro foolish things no de ook toe. Desma ipotahi.
Low sunny. People actually like biggie sunny. Mana low sunny yare. You know. Like for the zoekram doe het maar de ook te dape. No de maar daar heen. Ano dat na de maar juiste positie per de maar horen thuis. You know. Want feitelijk, de man horen thuis onder de Israëlieten. Maar vanwege ongehoorzaamheid voor de Israëlieten, me kan moeilijk op de dinari voor de Israëlieten. Abra de Israëlieten. Want feitelijk, de zogenaamd doet man, de rest voor de heidense volkeren. De dinaren voor de Israëlieten. Ja toch, dus de heidense volkeren, zij zijn de dienaren van de Israëlieten. Want zij horen onder ons toe. Je snap je toch? Die horen thuis onder de Israëlieten, de heidense volkeren. Maar tegen de hele van de heidense volkeren, daar die op de business, sane go giding, sane draai giding, snap je toch? Alright, en in de Israëlieten, die suffer, sane met die in de ghetto, die suffer, die catch hell. Je snap je toch? You know? It says, folly set in great dignity, and the rich sit in low place. Dus de good one, dit op low level, den deel in low places nodig. En zo maar de rich one, onnodig de Israëlieten. Want voor de een heilig volk, een royal people. You know, ik toch in good. You know, voor de een royal people. Of als je royal bent. Maar ik na meeste gevallen, zo mij de royal, een koning. Een prins, een prinses. Omdat die lei aan waarde. Je snap je dat? En a enigste volk nu dit op grond op sa lei waarde. Ina ai famoro hi. Want na de Israëlieten ningere buskonde na de ingi. Je snap je dat? Omdat dat moet een beetje duidelijk. Ik moet lezen even snel. Deuteronomium hoofdstuk 7 versie 6. For thou art an holy people. Ja, moet je weten kan de Israëlieten via de profeet Moses. For thou art an holy people unto the Lord Yahweh thy power. The Lord Yahweh thy power had chosen thee to be a special people unto himself. You see? Above all people, alright, that are upon the face of the earth. You see it? You know? Above all people that are upon the face of the earth, abo wa kisagi de Israëlieten wang en alop so de Israëlieten wang. Daarom ik doe iets aan de Israëlieten. Omdat hij loopt ding en hij punish ding voor de sansa die hij doet boom. Sabi to, de sansa die doet verkeerd. Amor we punish ding, amor we straf ding voor dat hij. En like te op een ching, i lobe so te, i wan shi boom yup ching, yo straf het hij doet ogri. Sabi to, te ogo de verkeerde pad op. Yo straf en toch. Dat ze ook toe adena nga Yahweh bahashom Yahweh sha. Amor we lobu so te, tak amor we lolop te we make fout, en lolop te we doet verkeerd sanine ai, waardoor hij straf uno me ku firi. Sabi to, amor we no lopte en people ego din tragado na de society. You know, dus daarom ik tidi na de Israëlieten. Udi na toestand in Saudi tidi na di. Je ziet toch? Salak ja. Alright. Daarom ik udi na toestand in Saudi tidi na di. Je ziet? Omdat dan moet je punish uno. Do want to sansa no bebu in ai. Alright. En de scriptures is sorry. De scriptures is zo duidelijk dat de Israëlieten be do want to wicked sani. Alright. Daarom ik amor bij atibro no tapu. Taadif tidi. Daarom ik amor op gaan naar de soort op de uitverkoren. Dan zij zoeken liever rechtvaardig in ai. The rest no one libera just the rest want to do the wicked sani. Daarom ik do receive judgment. I'm read it again. Ecclesiastes 10 and 6. For it says, is set in great dignity, and the rich sit in low place. Dus ununa de rich people. As a matter of fact, moet ik even snel pay. How is je beter kent? Hoe rich is the book of Revelation, chapter 3 and verse 10. Salakia. Go verse 9, I believe. Yeah. Go. No. 2 and 9. Revelation chapter 2 verse 9. It says, I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich. En het staat hier geschreven in ready letters tussen haakjes. But thou art rich. Dus uno na de rich one. Uno na de true rich people. De Israëlieten. Isabito. Beginning with the elect. Isabito. Uno na de true Israëlieten sa. Na de true rich one. Net op agron tapu. Maar na smaneshi. No des maneshi tak na uno na de rich one. Want ja, udi na ghetto u de tapu low level. Maar you read doro pe amori wa osor den people na tapagron tapu. Tak na de Israëlieten. Abelop altijd. Lek fabetegi if me abembo. If na Michael no. No ano Michael, Michael. Abuko fu Maleachi.
Isabi to. Like I schreef dat in Malachi. I have loved you, said the Lord. Isabi to. For Jacob have I loved and Esau have I hated. Dus basically, Yahweh Bahasham Yahushai. Hij houdt ontzettend veel van zijn volk. Isabi, more one lobbying and lobby people. Alright, and that na nation for Israel. It says, I know thy works and tribulation and poverty. Dus ja, Yahushai etaki. Kom de Israelito. Beginnen nga de uitverkoren. De tak amasab de urok of de. Alright. Asap ala de san sa de Israelita make me. De tribulation. A pina sa de pina. Want ja, bumbu. Israelita say pina ere. Ja man. Sabi to en ano. Asan if tididi. You see? Dus dat Yahushua tak amay verstaan, amay sapsa de Israelita make me beginnen aan de uitverkoren. I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich, and I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Je ziet, en dat na de Israelita zei tak van, na de na ekte werkelijk Joden zei, isabito claim tak na ekte ding, na true de bribin Yahweh Bahashem Yahushua. Omdat je op Israelita, toch, Den hebben die orsie in Yahweh Bahashem Yahushua. Zij zijn gewoon van de synagoge van Satan. Dus dat is Yahushua zo ja. You know, want de orsie Jews schreef zo zoek of hoorden schreef naar de uitverkorenen voor Israël. De rest na Israëlites maar de noang die hoor naar Yahweh Bahashem Yahushua en true woord toe. Waardoor de woorden vernietigd. De was aan een repent, aan een bekeer. Je ziet toch. Maar a punt ja, zei de mek met de scripture na. Lek van scripture tak ja, Yahushua taki, but thou art rich. Kom baka tapa Ecclesiastes, hoofdstuk 10, versie 6 tak. And the rich sit in low place. Dus Yahushua sap tak de Israelite. Isabi to beginnen nga de uitverkoren. Na wal of dingen, we suffer, san nego ubung, we pina. Isabi to, you know, ude tap one low level. Yahushua isabi. You know, maar unam vergiet wan san tak ugudu dat nasa Yahushua taki, but thou art rich. En hier staat het geschreven. And the rich sit in low place. Dus ugudu, wins vast maneshi tak Isabiro, ude tap wan high level. No des maneshing. Isabiro, no des maneshi tak ude tap wan high level. Maar euro do pe Yahweh Bahashem Yahushua osor her libisma of her libisma. Her grond tapu nanga de libisma. You know, Yahweh Bahashem Yahushua osor her grond tapu nanga de libisma. Tak een people na den true good one en een people na innocent people sa a lobby dat na de Israelite. Je zou weten, begin na de uitverkorenen. Dus nu de fire je tak de Israelite sane mit de na ghetto te sabito trawa no map permitter fu pai watra strum na de society de suffer wispe de go alibine go na de fa alibine go shoot giding no de suffer de pina de make wallo san me de catch wallo hell sabito maar werkelijk in het werkelijke schreef toch in het werkelijkheid in een aifu Yahweh Bahashem Yahushua de Israelite sana de nengere buskonder na de igi wana de na de wan say suffer toch sabito ayuro de Europe Yahweh Bahashem Yahushua o bless den a werkelijkheid ook soort tak na de true good people na tapagron tapu want in bari kana gron tapu ook to make de Israelite sabito. Alright, dus it says, and the rich sit in low place. Alright, dus daarom ik scripture tak ook to the last, and the first shall be last, and the last first. Dus no de, beginnen aan de uitverkorenen. De uitverkorenen voor de Israëlieten, na de laatste want ja. Reden waarom? Omdat de na notija, alibi nego giding, you know, de suffer, de mekwalosan mee. Omdat zij de laatste hier zijn op aarde. Mine tak voor de laatste wang, na tak ina noti. Tak sa nego yu boom. Ide tapo high level, nee, ide tapo low level, yu na laatste one ja. Maar de laatste one, o de eerste one. Dat betekent dengo de eerste one in a kingdom. Dus liever ide a laatste one ja, je suffer ja, sa nego yu boom ja, je catch hell ja. Fukan de eerste high top level one in a kingdom. Sabi, dat scripture taki de eerste one ja. O de laatste one dape in a kingdom. Daarom ik wel of de Israëlieten say suka libi ja, say suku bigite libi, sa wan kogudu. Dengo de eerste one ja. Sabi to, dengo dahi ja. Maar deno dahi in a kingdom. Omdat de be dahi jagba. Dus deno dahi tapo ekte high level lek van de uitverkorene o de tapo ekte high level wa ekte. Sabi to. Alhoewel, a heel volk voor Israël dit op een top level. Maar vergeleken met de uitverkorenen op de way higher dan de rest voor de Israëlieten. Want ook de one orde.
Isabi to. Wicked Israëlieten afdenkt dat do worden vernietigd na Syrisch, dat do te do Queen Kingdom, dat do dit op echt high level like de uitverkorenen toe. Nee aan Europa, amore wanneer deel zo. Isabi? Want by the end of the day, de uitverkorenen, het aan de uitverkorenen voor Israël, voor de Israëlieten. Isabi to. Alright. En de Israëlieten zouden dit na Syrisch. Te do komen baka in een koninkrijk. De no dit op hem level voor de uitverkorenen. Want in Berieke is een model. De was zo de ja voor de Israëlieten. Toch? Te do kom baka in een kingdom. Na via a uitverkorenen. Ja toch, dingen kom baka via a uitverkorenen. Dat vaart ding, sa ook kom via de uitverkorenen in een kingdom. O de higher of o de above de wang. Sabi de, dat pe fossi. Of de uitverkorenen. Sa make ding. Je ziet toch, dus we grabu. Dus dat na model. Dus kom baka op een punt dat the rich is sit in low place. Toch? Dus aan de Israëlieten beginnen aan de uitverkorenen. It says verse 7, I have seen servants upon horses, and princes walking as servants upon the earth. Janap, koning Salomo, etaki. En unang vergito nga sa nita, koning Salomo, bede waf de konmang, waf de konkonung, na tapagron tapu inatin nati. En het is ook geen coincidence, want dat zijn in bereken, aman bede Yahweh Shai in a spirit. Lord, zo'n me kan doen alles en abra dat ook toe. Fugu understanding, tak Salomo, no bede wan gewoon man, sabito. Salomo was Yahweh Shai in a spirit. Isabito, Lord, zullen we doen alles en ving, dan we go in details voor zo'n bepaalde sani. Isabito, per de scripture serve zo'n tak Salomo, koning Salomo, no bede wan gewoon man. Daarom ik denk na zo maar aan schrijf een boek over wijsheid van Salomo. Ecclesiastes, aan schrijf een boek over prediker, aan schrijf een boek over spreuken. Het lees de boek dat na zo wijsheid. Aan schrijf een boek over wijsheid van Salomo ook toe in apocrypha. En te lees de boek dat na orsi wisdom knowledge. Omdat koning Salomo, ama bij de wise man. En hoe sabi ik batak the wisest man on earth. Sabi de on earth. Nanga the wisest man sade na adawan Yahweh Shai. The man of wisdom himself. Je volgt toch? Alright, daarom ik ook toe aan een coincidence dat ik maak moeten voor Arutuf David. Ik maak moeten voor Assad voor koning David. Ja toch, want koning Salomo bij de one boy David. Satek Abrabaka David. Shit up. Alright. Daarom ik in de scripture zei sorry ook toe. In a ancient time. De Elisa boek of Matthäus, Lucas, Johannes, Marcus. Is dat het? Scripture zei sorry dat betak want maar bekar Yahweh Shai, de zoon van David. De son of David. Is dat het? Omdat de mabes abik batak Yahweh Shai. Rutu na David tak mopo. You know. Want koning David hij was ook van de stam van Juda. Koning Salomo ook moet of stam voor stam voor Juda. Commit Yahweh Shai ook toch moet voor stam voor Juda. Want dat is aan je bent wat je vader is toch. Je stamt af van je vaders kant. Je weet toch, dus ja. Maar enfin, Lord wil van dat je, we doen alles aan abradat voor go in detail. Voor zo through the spirit dat je, koning Salomo no bede wan gewoon, maar bede unu Lord adawan Yahweh Shai in a pisteen dat hij. So this is Ecclesiastes chapter 10 and 7. It says, I have seen servants upon horses. Dus ja, koning Salomo weet ook van, maar is je dienaren tap assi. You know? I have seen servants upon horses and princes walking as servants upon the earth. Dat is hoe denk dat one taki. Want dat taki is nou een diep taki fino verstaan. Want dan ga je zelf afvragen, dienaren op aarde en prinsen lopen als dienaren op aarde. Hoe dan? Een prins moet juist op een paard zitten toch? Want hij is toch boven of hij is toch on high. You know, hij is toch op een hogere level of een hogere niveau. Hoe komt hij dan dat hij dan loopt als een dienaar? Hij is toch een prins? Een prins moet niet lopen. Want een prins moest daar heen. Want een prins noemt waka. Maar moest doen dat bij assi. Want voets doen dat bij assi. Dat wat is daar heen. Je dient power. Maar ja, koning Salomo, amatak ameisi dienaren na tap assi. Hoe dan? Nafsuru tak tire na de wan samus de tap wan low level. De dinaris refi. Samus waka. Na den da hei. En suma da hei. De zogenaamde wetman unu de. Ja toch. Maar de mannen unu dinaren. Feitelijk de mannen de toekomstige slaven voor unu lekwa volk de Israëlieten. Maar die na die luku van de man de. De man da hei. Ja toch, de man die na power zit nu de. Na de mij bepaal say sa. Na de mij tak say sa. Maar de man na dinaren in het werkelijkheid schreef. Maar nu de luku, de man de rulers nu de tapagron tapu. Dus daarom ik koning Salomo, amasha sansi through the spirit.
I have seen servants upon horses. Dus dienaren op paarden zitten. Dienaren, hij ziet dienaren op paarden zitten. En een dienaar hoort niet daar thuis. Een dienaar, je nee. Een dienaar, je moet bedienen of je moet dienen. En of course, don't tap asina. Isabi to, cause daar heel so boeien een ruler. You know een dienaar. Je ziet? Maar juist koen Salomo, maar ja, tegenovergestelde. I have seen servants upon horses. And princes walking as servants upon the earth. En prinsen, amaishi prinsen, e waka. Lek dinari na tapagron tapu. Lukuna di dinadi. Van de Israëlieten die. E waka waka. Het rawana not dabi. Dit is een igi vervoer dinabi. Lek na herdi de waka waka. Trawana letterlijk, lek van metak. Letterlijk de waka waka. Trouwens, de zien Europa. Alle die zijn er apart voor de vloeken. Maar ze zijn prinsen. You know. Daarom heb ik dat ook van, volk voor Israël. Ano een lolo volk. Uno ano een kis volk. Je zou weten. Uno ano een kis volk. You know. En je stak de scriptures powerful. De scriptures no schrijf gewoon. Je leest de scriptures en je lukt van libideti die. Je stak na lalas aan schrijven. Je te. You know. Dus. Abra dis mi bon ataki through the spirit. Sabito, ayure do rupata vrouw draai. The princes or the tap horses and the servants or the waka waka tapa earth or serve the Israelites in a kingdom of heaven. En dat nader. En dan ligt jadi. No de uno leg de prophesy we do jano uno de na prophesy which means to say before. Dat na sa we do no uno de. We tag this and ko in existence. You see to. We speak those things to existence, man. Yes, it. All right. Dat na sa we do no they like the prophets. We tag this and ko in a realiteit. Want by the end of the day, alle die sa we tag ja volgens de Bijbel. Ook kon true. Ook kon in werkelijkheid. Ook kon true. So you best believe it. Yes, it. So with that, I'm close out. Lord, so this was the edifying one unto the hopefully like na wani na kracht na spirit. Fu abel nawa Allahaya nawa Yahweh Bahasham Yahweh Shai Bahasham Rakak Wadasha video this video about video once again I want to give all praises and the highest honor and all glory unto abel nawa Allahaya nawa Yahweh Bahasham Yahweh Shai Bahasham Rakak Wadasha Shalom. So with that I want to say shalom and I bad babal shalom.